Hi, Robin hier en welkom bij de Next Car Game Breakfast. Ik heb echt al een hele lange tijd überhaupt mijn PC niet aangeraakt, dan wel een spelletje gespeeld. Dat komt omdat ik mijn halve kamer moest verbouwen. En ja, en aangezien het, ja, hij zegt dat we nog in de holiday season zitten, maar dat is ondertussen, wanneer deze video uitkomt, is dat echt toch al een poosje voorbij. En dan zitten we alweer richting Valentijnsdag. Maar goed, dat mag de pret niet drukken, want ik wil toch stiekem nog een klein beetje meepikken van dit hele gebeuren. Helaas kan ik dat niet in de career mode kan ik dat doen, omdat dan alles eigenlijk ja, verdwijnt. Dus dan, als dan de mod verdwijnt, dan ben ik ook mijn voortgang van het spelletje ben ik kwijt. Daar zit ik dus niet op te wachten. Maar vandaag gaan we de Super Event Smash Up gaan we doen. Ik hoop dat ik 500 damage kan doen. Nou ja, ik zeg veel plezier met kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren als je het niet hebt gedaan. En op naar totale destructie. En als ik zo kijk, ben ik bang dat het niet heel lang gaat duren. En ik heb ook nog steeds mijn controller niet gefixt. Moet er eigenlijk een nieuw setje batterijen in. Dus je zal waarschijnlijk de hele tijd mij toetsenbord zal horen. Dan wel niet agressief zo. Hallo. Mop mop. Ja, maar met dit ding kan je toch niet rijden, joh. Zo. Dat was wel een lekkere hit. Ja, dat is voordeel van een driewieler. Nou, en ook gelijk een nadeel. Is dat dat heel makkelijk kan. Front left wielband. Ik wil niet veel zeggen, maar volgens mij heb ik aan de voorkant toch echt maar één band. Ik weet niet of het spelletje wel beseft dat deze auto maar drie banden heeft, maar dat boeit me niet. Kom hier, kom hier. Ah joh. Oh, ik moet drie tegenstanders moet kapot maken. Oh, dat is mijn target ook. Oh, daar heb ik nog een minuut voor. Oh joh. Ik krijg nou wat. Ik wil niet goed op zitten letten. Ja, maar dat ga ik niet redden. Zeker niet als ik zo op actie heb. Ah, bijna. En takedown assist stelt natuurlijk niet. Oh jee, dit ga ik niet redden. Oeh, dit is geen lekker begin. Ah. Ook niet. Yes, ik heb mijn challenge gehaald. De laatste 10 seconden. Ik wil niet weten hoe ik het heb gehaald. Mijn auto is dus blijkbaar vrij sterk. Waar ik ook toch echt wel blij mee ben. Maar dit... nee. Ik heb wel eens beter gereden dan dit. Ik heb eigenlijk toch wel meer zin om gewoon even wat auto's te slopen. En daarvoor had ik volgens mij deze auto de laatste keer ook gebruikt. Dus dat zou wel een hele hoop moeten schelen. Nou, dit zijn 1, 2, 3 races. Zo. Waar ik voor mij vrij hoog moet eindigen. Ik zal even kijken. Ik moet 3. Nee, dat geloof ik wel. Voor mij moet ik iets van 12 worden of zo wil ik doorgaan. Dat is een minimaal 12. Ja, 12 inderdaad. Nou, dat moet wel redelijk goed komen, denk ik. Dus tenzij ik zo blijf rijden alsof ik dronken ben. Want daar gaat toch best nog wel een uitdaging worden. Of dit soort lompe dingen doen. Hoppa, gelijk mijn halve auto kapot. 21ste, oh, dat gaat goed. Ik lig nu 15e, maar ik heb voor mij toch echt wel meer auto's ingehaald dan die drie die er stonden. Ja, nee, dan ga ik het sowieso inderdaad niet halen. Muurtjes, zo jammer. 1000 credits. Ik vind het wel vrij prijzig voor een setje precies, maar vooruit maar weer. Die vind ik sowieso te veel. Er zit een dingetje in mijn keel en ik heb geen eens pindakaas gegeten. Mijn auto is in ieder geval wat sneller, hij is er niet steviger op geworden. Maar ja, dat is logisch als je zoveel vermogen erin hebt zitten. Maar dit zijn inderdaad toch nog wel de meest vervelende races om te rijden, figure 8. Want je weet eigenlijk nooit, kan je het halen? En als je het haalt,
dan hoop je ook weer dat je niet heel constant wordt gebeukt als je op dat, precies op dat, oh, dat stukje rijdt. Als je daar wordt geraakt, dan kan je eens gewoon overnieuw beginnen, want dan weet je gewoon zeker dat je het niet meer kan halen. Maar ik moet toch wel zeggen dat die auto's wel vrij snel zijn, dus ik weet niet of ik nou gewoon zo langzaam ben, ja dat is sowieso een feit, maar of dat die hun zo snel zijn. Ik meen dat het de laatste keer nog niet echt het geval was. Ik had er gewoon voor een zakken moeten beuken. Ik ben echt zo bang iedere keer als ik daar rijd dat ik dan zo. Dat was een lekkere. Ik ben echt zo bang als ik zeg, oh, ik lig nou tweede, dat ik echt gewoon keihard en ook echt gewoon keihard vergaas ga. Nou, het valt gelukkig mee. Tweede plek, daar doe ik het voor. Ik start wel als derde. Daar ben ik blij mee. Kijk, nou lijkt het dus weer alsof ze. Nee, ja, ik wil zeggen, het lijkt me nou alsof ze weer dus een stukje langzamer rijden dan dat ze dus de eerste ronde deden. Nu willen ze eerst kijken of ik goed genoeg ben en daarna maak ik niet meer uit. Dan laten ze me gewoon met gemak. Nee, met gemak niet, maar dan laten ze me een stuk makkelijker winnen. Zou een optie kunnen zijn. Ik moet ook gewoon hier remmen, gewoon vol gas erop blijven rijden. Zo hard rijdt deze auto ook nog niet. Potverdikke me. Dan maar achteruit. Huppakee. Vierde plaats. Zolang ik maar geen 12e ben. Dus of lager was het volgens mij. Dan vind ik alles helemaal goed. Nou, ik start nu als 7e. Bonus targets ga ik sowieso niet halen. Maar het gaat voor mij nu eigenlijk meer om. Zo hoog mogelijk te eindigen dat ik wat punten binnen kan halen. Ja. Nou, het is 6 rondes nog wel. Om te kunnen winnen. Ik moet wel zeggen, dat viel mij ook al op, dat wat ik ook in andere video's zag, is dat de computer inderdaad gewoon die constant die kamikaze acties op je auto heeft. Terwijl bij andere auto's heel erg meevalt, knallen ze mij echt gewoon zoveel mogelijk snel te knallen ze in mijn auto. Dus er van degene die speelt dan in ieder geval. Zo, mooie save van mij. Moet echt nog even wel wat gaan voordat ik weer ergens derde liggen of zo. We zitten op ronde 4 en het veld is nu redelijk verspreid. Zo! Ik schrik me eigenlijk kapot. Ik zag hem aankomen. Ik dacht van, oh, die mist hem. Dus niet. Die zat er gewoon lekker in. Ik kom er weer goed mee weg. Ligt hij nog steeds voor me? Hoe dan? Oh, lekkere drift. Die was raak. Tweede. Ik moet nou geen fouten maken. En ik hoop echt zo hard dat ik niet geramd word. Dat zou voor mij zoveel problemen opleveren. Oh! Eerste. Yes! Oh, dit was toch wel even een heftige race. Ik wou eigenlijk overnieuw beginnen, maar het was dus echt niet nodig geweest. Oh, daar ben ik blij mee. En waarschijnlijk als ik zo kijk, dan zit echt mijn hoofd gewoon maar tot hier in beeld zometeen als ik de video ga bewerken. Goed bezig. Ja, dat is mij altijd zo. Daar ben ik aan het spelen, dan zit ik ook gewoon echt helemaal in het spelletje. That's who I am. Daar zit ik letterlijk en figuurlijk in het spelletje, zit ik met mijn hoofd in het scherm. Ik weet niet wat zijn mijn ideeën, maar. Zo. Met deze auto niet heel erg lekker om te rijden. Mop. Dat is zo raar. Dan heb ik net die figure 8 heb ik net gedaan. En ik kon maar echt letterlijk en figuurlijk met veel pijn en moeite kon ik winnen.
En dan zit ik hier deze race mee aan het rijden. Oké, nu ben ik dan weer tijd kwijt. Ik zat net bijna gewoon op 10 seconden. Terwijl ik gewoon niks geks doe. En gewoon eigenlijk best wel lekker. Dat gewoon mijn gemak aan het rijden ben. Ik heb nog snel tijd neergezet toevallig de laatste ronde. Ja joh. Lekker druk circuit. Met z'n allen op elkaar, in elkaar en bij elkaar. Oké. Nou, strak bochtje. Zo leuk voor mij niet om te veranderen de laatste keer. Met dat hij beter moet rijden en zo. Finish. Oh wacht, nog twee rondjes. Ik wil de beste ronde. Hey. Ik wil zien wie hier ook de beste is, hè. Ik kan ook gewoon niet lekker rijden met de pijltoetsen. En dat is best wel raar eigenlijk. Want als ik zoiets heb dat ik bijvoorbeeld Rocket League aan het spelen ben. Dan kan ik dus echt gewoon totaal niet met een controller rijden. Dan vlieg ik alle kanten op behalve de kant naar de bal toe. En dan ben ik dit weer aan het spelen en denk van nou, dan is het toch wel lekker als je dan gewoon een controller hebt of iets. Toch vind ik het nog steeds wel een mooi spelletje om dit te zien zo. Alleen mijn remmen die zijn niet heel erg lekker, kom ik net achter. Crash dummy. Alleen mijn remmen zijn niet heel erg lekker. Ik drukte echt mijn rem in en er gebeurde vrij weinig. Oh, zo lekker als je daar eentje eroverheen beukt dan. De ene kant heb ik zoiets van, ik wil die auto gewoon helemaal doortrappen tot echt dat mijn voet gewoon door de bodemplaat heen komt. En dan aan de andere kant heb ik echt zoiets van, ja, ik wil toch wel een beetje voorzichtig rijden, want die auto die glijdt wel en ik zit hier met alle bergen en dat soort dingen. Kijk, als ik daar dus niet had opgelet, dan had ik nou gewoon echt ons erboven gelegen in 10.000 stukjes. En dan had ik die race weer overnieuw moeten beginnen zo en dan met kampioenschappunten. Dat maakt ook niet uit als ik dus even een klein stukje tweede ligt. Alleen dan wordt het eindpunt dat je dus eerst hebt gelegd, eerst ligt, wordt dan vooruitgeschoven. Op zich is dat ook wel erg fijn. Maar er zijn deze afleveringen, ik heb nu voor mij 9 afleveringen, 10 afleveringen bijna heb ik gehad. Ik ben wel benieuwd wat jullie van dit spel vinden. Zullen er mensen die het spelletje uitgespeeld hebben of overnieuw begonnen zijn of iets. Ik ben wel benieuwd wat jullie er eigenlijk van vinden. Ik zelf heb het... In het begin heb ik het een poosje gespeeld. Omdat ik het per ongeluk had gekocht. En daarna heb ik het echt een hele lange tijd niet meer aangeraakt. Omdat het echt gewoon... Er zat vrij weinig in. Het enige wat erin zat was... Er waren 2 outs volgens mij. En iedere keer als ik wat dingen veranderde, crashed het hele spelletje. Dus ik heb het heel lang niet aangekeken. En op een gegeven moment heb ik een periode gehad. Toen zag ik dus daadwerkelijk dat het spelletje geüpdate was. En dat de races bijgevoegd waren. Toen ben ik eigenlijk weer gaan rijden. En toen was ik best ver gekomen. En ik denk van nou, weet je, ik ga hem eens een keer uitspelen. En toen was ik bijna klaar met uitspelen. Was mijn hele ding was gereset. Omdat ze het spelletje hadden uitgebracht. Kon ik helemaal overnieuw beginnen. Nou, weet je, ik zie er wel het positieve ervan. Ik heb nu eindelijk wel mijn... Ik heb nu dus in ieder geval wel dit spelletje ben ik nu met jullie aan het spelen. Ook al is het niet altijd even interessant wat ik laat zien. Maar ja, dat heb je toch wel bij ieder spelletje. Hoor. Ieder rondje is hetzelfde, wil ik bijna zeggen. Wat ook niet zo is. Maar je snapt wat ik bedoel. Probeer ik hem te rammen. Maar... hij komt niet. Nee, te weinig snelheid. Zo dichtbij. Helaas net niet de eerste geworden. Ik zeg dan nu ook bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren als je het niet hebt gedaan. En als je meer video's wil zien of andere video's laat zien, laat het weten in de reacties. En wie weet ga ik binnenkort ook met het spelletje starten die ik voor jullie heb gekregen. En dan zeg ik voor nu later.